Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Na een roerige week, met het vertrek van de Water uit de eerste selectie, moest Cambuur het opnemen met Sint Grains. Ja, toch nog even een woord van de Water. Natuurlijk is hij net samen uit de selectie zetten, er wie wel degelijk wat aan de hand. Maar Henk de Jong die weet dat op een fantastische manier te bagatelliseren. Wij gaan een verschil van inzicht en het haik net alleen. Dat is eigenlijk al langere tijd zo. Maar hoe wij bij Cambuur voetballen, nou, vandaar dat ik op een gegeven moment zei, nou houdt het op. En wij spelen met een hele hoge intensiteit en iedereen met mij doen. Ja, en daar vind ik dat iedereen in mij maakt, echt iedereen. Nou, en meer is net. En ik denk dat Sylvester, als hij bij een orenclub komt te spelen die iets oorspeelt, dus dat hij gewoon hartstikke goed kan doen. Van de week een night gesprek, Kroepen kwam er gewoon aan. Is verder niks aan de hand. Dus hoe je een Indianenverhaal. Want die binnen er genoeg, Indianenverhalen. Je hebt zo'n op een vuist gaan wijzen, na de wedstrijd in MVV. Er is zelfs Ian is in de Noors bieten. Ik weet net waar Noors dat is. Ik zeg naar die Noors, die ziet er goed uit. Dus dan heeft al hem in de Noors bieten. Nee, ik ga hem net in de Noors bieten. Nee, maar ik ken het jongens aan, die ben veel sterk. Maar hij heeft me niks in. Dus wij binnen echt, zo soms, en dit is natuurlijk al langer. En ik denk dat voor Sylvester zelf ook wel lekker is. Even uit de druk wij. En misschien maar in de winterstap showen wat er gebeuren gaat. Maar nu is het even zoals het is. Meer is net, hij komt door de week gewoon trainen. Je kan gewoon de camera erbij aan. We Kroepen kwam er gewoon aan. Meer is er niet. En dan komt dus de wedstrijd in FC Grains. Dat is zelfs wel een pikante wedstrijd. De noordelijke twastrijd tussen deze tweede ploegen. Beide nog actief op het hoogste niveau vorig jaar. En dan moet ze elkaar hier in het Cambuurstadion dat alladen vol is. Dat Grains, dat speelt een heel apart systeem, zoals zei het Henk de Jong. Ja, die spelen een gek systeem met heel protagonisten aan de binnenkant. En heel, ik wil opportunistisch heel druk zetten. En dan echt vol druk zetten. Maar ik in balbezit toch vanuit voetbal soms, maar ik vanuit een opportunisme. Ja, het doet een lastige tegenstander. Alleen als wij het goed voor elkaar hadden, dan krijgen wij hele goede kansen om te voetballen. Ja, en dat goed voor elkaar, wat betekent dat? Qua invulling, qua mensen, qua posities? Nou, we zitten weinig verhoord, hè. Maar doe maar voor Sjen, zij gaan heel protagonisten in de centrale as. Nou, dat moeten we goed voor elkaar hebben, verdedigend. En je balbezit zullen we eigen ding wel. En dan geven we even naar die speler in de Cambuur-selectie die het een verliezen had in Grains. Hij went het in Zuidhorn. Hij is grootgebracht als voetballer bij FC Grains. Daar werd hij voortgestuurd. Hij ging naar Utrecht en kwam waarom bij Cambuur. Remco Balk. Hij moet dus nou ontreden sinds zijn oude ploeg. Maar daar heeft er wel zin in, zo zei hij. Ja, natuurlijk een mooie wedstrijd tegen je oude club. Ik heb daar natuurlijk mijn hele jeugd gespeeld, mijn debuut gemaakt. En dan is het mooi om er nu tegen te spelen. En hopelijk winnen we deze wedstrijd. Ja, want even terugkijken nog naar je Groninger tijd. Een Groninger moet het in Groningen maken. Dat is dan weer niet gelukt. Nee, ik ben daar ook niet, natuurlijk niet heel leuk weggegaan met Vladeris. En dat vind ik zelf ook jammer. Want natuurlijk, FC Groningen zit altijd in je hart, omdat ik daar echt mijn hele leven heb gespeeld. Dus dat vind ik wel jammer. Alleen ik vind het mooi om nu hier te spelen, om tegen te spelen. En dan wil ik wel graag winnen natuurlijk. En dit is de opstelling van Cambuur. Gint van der Water, Balk op de rechterkant. Smit vult het links in de spits Uldriekes. En voor de rest geen wijzigings bij de Cambuur-spelers. En dan de wedstrijd. Ja, het zou net een geweldige eerste helft worden. Reëel maar we dan maar wijzen. Maar in de 8e minuut gebeurt dit. Maar Remco Balk die gaat er stevig het duel aan. Wordt ik onderuit hellen. Trok Wouter Prins. En dan krijgt Cambuur de vrije trap mooi van scheidsrechter Joey Kooi. En let op, want het is een belangrijke vrije trap. Michael Breij die zet hem in. Daar is Tol en die tikt hem voorbij de keeper van Grains, Hidde Jurrius. Een echt mooi instudeerde vrije trap. Die het al binnen de 8 minuten tot succes leidt bij Cambuur. Daar is Tol. De vingertopjes van Hidde Jurrius zitten er nog gewoon. Maar het is 1-0 voor Cambuur. En dat is zelfs een mooi begin voor de Ljouters in deze wedstrijd in Grains. Dat wil aardig druk zetten inderdaad, dat Grains. Hier liep het er een overtreding te wijzen op Matta, maar dat maai al hier terug. Dan is het uitverdediging net geweldig bij Cambuur. De Ljouters kwamen stevig onder druk te staan bij de Granslanders. Maar ja, hele grote kansen, die kwamen er uiteindelijk ook net. Of het maar dit geweldige schot wijzen.
En dat is echt een prachtig schot van Leandro Bacuna. Die wordt er keurig uit Fiske, trok Jannik van Os, de keeper van Cambuur. En zo bleef het 1-0 voor de Ljouters. Bal heeg in de 16 meter, kan voetkop worden, matig uitverdedigen, trok verder de Jong. En dan kan er het volgende schot komen, maar dat gaat er doorheen. En zo binnen er wel mogelijkheden voor Grains, dit is weer van Marco Rente. Maar dit wierd ik wel zo'n beetje in de eerste helft. Het wie een matige vertoning in de eerste 44 minuten. Dan wisselt Grains met een aantal spelers. En dan wordt er sketten van afstand. Dit bij gelijks. Dat schot van een van die wissels. Laros Duarte. Hij mikt hem oer de goal heen. Maar de druk van Grains neemt ta. U trap van de keeper. Ja, en dan is het Uldrikes die het net goed terugkoppen kan. En dan is het balbezit weer voor de Granslanders. Dit ziekje en ziekje naar die liekmaker. Hier is Kevin van Veen. Hij is in de basis verschijnd in de tweede helft bij Grains. Had nog een tolve wedstrijd spelen voor Cambuur. Die had 1 doelpunt maken. Maar hij had het bij Grains bepaald nog net. Dit schot op een ei van Duarte is een makkelijke prooi voor de keeper van Cambuur. Maar de druk neemt daar. Cambuur fielt dat Grains echt op ziek is naar de liekmaker. Hier is het weer van Veen. Het werkje, dat kan hem net ontzwaaien worden. Hij is gewoon wat ongelukkig in zijn acties. Dit bij gelijks is matige balverlies. Zo'n je steeds kennen. Maar dan is er echt Uldrikes die de bal verliest. En dan kan er weer oppikt worden door Grains. Nee, slag het net, want Silla komt ertussen. Echt balverlies. Nou, zit er dan maar weer, hè. Ja, inderdaad. Dat schot komt van Johan Hoven. Maar dat treft geen doel. En zo houdt Cambuur de 1-0 nog vast. Maar je viel eigenlijk om je wetter dat die 1-1 eronder zit te komen. Omdat Cambuur in verdedigend opzicht de bal net echt lekker voort krijgt. En Grains dus onvallen kan. Hier komt de onval over de linkerkant. Even waarom lezen. En dan Utheli. En jawel, die gaat er wel in. Luciano Valente. Die mikt hem in de lange hoeken. Maar het stuitje is Jannik van Os net besteed om die bal te pakken. Valente, hij sjucht, hij mikt en hij zit rekken. En daarmee is het 1-1. En is de zaak in Liekwicht. En dat is op dat stuit echt wel een terug te staan van zaken in deze wedstrijd tussen Cambuur en Grains. Die zelfs wel wat sentiment had. Bij de ploegen vorig jaar nog op het hoogste niveau actief in elkaar. Beide degradeerd. Grains met een enorme begrutting. Maar die krijgt de bal er net in. Op een ei is het Luciano Valente die het beziekt om de keeper van Cambuur te passeren. Van Veen slag het echt net. En zo bleef het 1-1 in deze wedstrijd. En dan zoen je verwacht je dat Grains naar die liekmaker stevig aan het onderdrukken was. Nou, dat gebeurde min of te meer wel. Maar Cambuur had het verdedigend aardig staan. Hier komt weer een onval van Grains. En ja, ze binnen van de afstandsschotten. Dit is net een miskot trouwens, moet ik eerlijk zeggen. Het is op een ei Duarte die dat docht. Maar er zit een vingertopje van de keeper van Cambuur, Jannik van Osson. En ik zei het al, dan is het toch Cambuur dat wat onder die druk waai komt. Hier is de voorzet. Die kind er net in één keer in. Omdat Hidde Jurjes der correct op die het actief is. Dat hier haast 2 west van Cambuur. En zo komen er mogelijkheden voor de Ljouters. Maar onder de onval. Smit, die vindt er verder de Jong. Die uitwiekt naar links. De bal voorzet. Kan kop worden? Nee, net kop worden. Opvangen worden. En dan, Uldrikes. En omhaal. En 1 keer. Prachtig mooie poging van de spits van Cambuur. Maar die gaat de krek net in. Het koppen is net goed van Gransloon. Dan is daar de inzet van Balk. Die het hem echt net lekker rekkert. En dan is daar Uldrikes. Maar Uldrikes zal een belangrijke rol spelen. Want hier uit de corner kopt hij de bal vol terug. En dan is het, Remco Balk. De Granslander. In dienst van Cambuur. Hij slag het net bij Grains. Hij slag het nou wel bij Cambuur, want hij scoort de 2-1 voor de Ljouters. En dan komt er een slotfase waarin Cambuur 3 punten roept. En Grains zelfs meer vol. Die wil op zijn meest nog een punt meenemen uit jou. Dit is Van Veen, Van Veen. Kevin Van Veen, daar hiest hem echt op de school gingen. De liekmakker, maar dat slag het net. En zo begint het staren gewoon een overwinning van Cambuur uit te tekenen. Maar het is nog net die. Van Veen daar, maar de paas is net goed. Kan toch kop weer terug Uldrikes, maar die docht dat net goed. Een beetje al te simpel. En dan kan er nog weer druk komen van Grains. Komt er weer een schot? Nee, er komt net een schot. Komt er wel een schot? Nee, nog net. Komt dan de oorname in de 16 meter. Komt dan een schot? Ja, dat komt er wel, maar dat gaat over de goal heen. En dan gaat de tijd om. En dan is het clear. En dan kan er laken worden bij Cambuur. De Ljouters winnen voor het eerst onder leiding van Henk de Jong. Het wordt 2-1 in FC Grains. Net best, zwier bevochten, maar de punten binnen. Zij ben volwassen, dat weet ik. Zij ben wat brouwer, wat groter, volwassen man. Nou, en als we daarin meegaan,
Ja, maar de eerste helft, we komen maar net naar voetbal in daar. Maar toch een aantal keren leidt het ervoor dat we voetbal kennen. Dan maken we een werkje dat we beter worden. Dan kunnen we deze wedstrijd dikker winnen. Dan maar beter voetballen. En oors komt het in de duels. En dan leest ik was het onderspitten. Precies. Nou ja, maar dan komt toch dat doelpunt vrij betiert in de wedstrijd. Standaard situatie. Daar hebben ze bij Grains de ziekte in. Maar je hem net, want je buiten dat wel ogenblikkelijk direct uit. Ja, daar winnen we hartstikke goed. Ik met Jeroen Burghout, mijn assistent-trainer, is altijd met de standaard situaties bezig. Dus die maakt alleen een groot complimentje aan bij de jongens. Hè, hoe ze dat doen. Dus nee, hartstikke blij mee. We komen goed op voorsprong. En tweede helft een beetje chaotisch, beide kanten. Ik denk niet heel goed voetbal, maar ja, dan scoor ik hem en dan is het ook klaar, denk ik. Neem ons even mee naar het moment dat je scoort. Ik zeg, hij puntert er maar in. Was dat zo? Ja, volgens mij wel. Ik weet het ook niet zo goed, maar ik zag bij de corner eerst 3 man op de grond liggen. Ik weet niet waarom, maar kopte Roberts en kwam ik net voor de keeper en kon ik hem er zo inschieten. En dan is het toch wel een enorme ontlading, hè? Ja, veel blijdschap natuurlijk. Ja, je scoort de winnende. Nou, dat weet je dan nog niet, maar je staat wel 2-1 voor en natuurlijk veel blijdschap. Hoe is het toch mogelijk dat die verdediging nu wel uitstekend functioneert? Wat is er veranderd, vragen de mensen zich af. Ik denk dat het niet gelijk altijd bij de verdediging ligt. Ik denk dat het een samenhang is hoe het team staat. Ik denk dat het vandaag een stuk beter stond. Ook omdat het wat duidelijker was wie bij wie in eerste instantie speelde. En dat was de soort van 1-op-1 waarbij de backs heel goed moesten kantelen. Zodat die toch rugdekking gaven. Dus ik denk dat het vooral daarmee te maken heeft. Het gaat om het totale positionele spel dus eigenlijk. Exact. Je kan niet zomaar zeggen deze verdediger dit, deze verdediger dat. En natuurlijk komt het dan aan op momenten dat je duels moet winnen of dat je achterin sterk moet zijn. En ja, dat was vandaag wel het geval in ieder geval. En dit is de stand. Rode JC en Willem II onder leiding 26 uur 12. Dan een trits clubs die het op het vinkentouw zitten. Cambuur is 12e, Sontje punten nu 12 wedstrijden. Onder ons zit Jong Ajax, maar 6 uur 12. 3 prachtige punten voor Cambuur. Dat is zelfs een stuk boeter in de brei. De eerste oorwinning van Henk de Jong, zoent hij weeromkeerd is bij de Ljouwter Club. Na je weekend dan speelt Cambuur 12 wedstrijden. Op Tonzi in de beker zijn MVV, ja, werd zijn MVV. Daar zullen wij net een Cambuurjournaal wijden kennen, want daar heb ik in beelden van. En dan komt na je weekend man die pas de wedstrijd zijn Topos, in Os. Daar ben we bij en dan ben we direct weer mooi een nieuw Cambuurjournaal. Graag om dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.